De landelijke boekenweek is juist er officieel afsluiten met een boekenbal voor lezers in de Louter Harmonie. Op het bal kunnen lezers in de kunde komen met haar favoriete schrijvers. Er winnen optredens en voorleessessies van diezelfde schrijvers. Bij een kraampje verkochten ze kleine schattige kittens om op te eten. Kittens zijn zo mogelijk nog schattiger dan straathonden. En de vriendin gebaarde druk naar een kitten die ze wilde kopen om mee naar huis te nemen. De kraamverkoper begreep het echter niet, legde de kitten op een hakblok, onthoofde het dier en gooide de romp met haar en al in de frituur. Maar ik waard er vanzelfs nijpraat hoe de boekenweek zelfs. En die had nevens de eerste berichten goed west voor de Friese boekhandels. Ze kwamen bij Van der Velde in Ljouwert haast 3 keer zo volle mensen door de vlieren. Er zijn heel veel mensen die komen voor het geschenkje. Er zijn ook heel veel mensen die komen voor het geschenkje met de trein te gaan. Ga je ze een week later over horen, hebben ze het boek niet gelezen. Het brengt heel veel nieuw publiek. Op het station wie het van de morgen dan ik net drok bij de kaartjesautomaat. Tiental mensen stapten in de trein met het boekenweekgeschenk. Dat is namelijk het gelijk aan een treinkaartje. Een vriendin van me die had hem gekocht voor me, zodat ik vandaag kon reizen. Dus daar maak ik graag gebruik van. Ex-schrijver Tommy Wieringa broekt zijn eigen boekje als treinkaartje, maar hij hoopt dat mensen er meer mee doggen als dat. Ik verwacht eigenlijk wel dat ze het lezen. Daar is het voor geschreven en voor bedoeld. Dus ze zullen me wel niet principieel niet gaan lezen.